Dit is Gregory, doet hij nog een gewone louter jongen wie. En dit is Gregory, de filmster, als het gezicht van de nieuwe Bennenpostzegelcampagne. Gregory wordt Joet de hele dag volgen door een echte cameraploeg. Maak een shots over mij en geef een interview, zoals jij nu doet. Gregory in de rol van ambassadeur. En de vraag is dan vanzelfs, hoe doet hij het? Ja, supergoed. We zijn heel erg trots op Gregory en we zijn heel erg blij dat hij onze projectambassadeur wil zijn. Het thema dit hier van de Bennenpostzegels is pleegzorg. Gregory went het al zijn hele libben in een pleeggezin. Hij wie nog met 10 dagen oud, doet zijn pleegorden hem uit het ziekenhuis hellen. Dit ben ik toen ik klein was. En dat is dan ook de reden dat hij uitgekozen is voor deze campagne. Omdat hij natuurlijk een voorbeeld is van hoe het kan gaan met een kind die een moeilijke start heeft gehad bij de geboorte. Stichting Postzegels vindt het wichtig dat Ben in Nederland weten dat ze van kwetsbare Ben bij de dwarendeel gaan. En bij deze campagne moet dat duidelijk worden. Maar Gregory dus in de haardrol. En er staan allegaar aardige dingen van Gregory in het fruitsjoch. Hij gaat in september in de omgeving van Hilversum de eerste kinderpostzegels aan iemand verkopen. En daar komt ook weer heel veel pers bij. Ik denk ook wel dat het Jeugdjournaal het heel erg leuk vindt om dan met Gregory te spreken. Dus er gaat nog wel een hoop om afkomen. Maar het zijn vooral hele leuke dingen. En volgens mij mag jij de allereerste kinderpostzegels, die mag jij aanbieden. Ja, aan een hele beroemde presentator. Aan een hele beroemde presentator. En weet jij wie dat is? Dat weet ik, ja. Maar dat mag je nog niet vertellen. Nee, op het geheim. Ook niet stiekem? Nee.